gesleten breekt tot de heupen of schouders. Tot de heupen of schouders verdronken turen, door de turen dwingen ze de zee om een mankemeel of verdwaalde potvis op te roesten. De stromen om een mankemeel te huizen brengen ze roestige, roerloos aaneengelaste profeten in de ondergaande zon. Ondergaat gaat een vent uit de duizend onder in sleuren, in een meesleuren, in de verzonken zon, in het rode vuilnis van de zon liggen broek en hemd en slip en schoenen, kousen op het strand hem na te turen, daarin een brief aan haar een uitgesproken boodschap af moet geven. Vissen van aanzien met buigzame lichamen, ze twisten om voedsel, ze trekken, duwen om de benen van een enige vent, ze jagen, ze duiken naar het slip. Aders trappelen, als baby tegen opperhuid trappelen, bloed staat op botten. Roestig, roerloos aan ingelaste profeten bespreken de brief en zal haar nimmer bereiken. Definitie van geluk. Koud en troebel zoekt en spuugt, de lever wordt gepolijst. Even in de mond een golfje bloed, omdat het zich aanbiedt, niet dat hij het lust. Als bij haar, als in een huwelijk, wordt hij een bewust lichaam. Een gistende vogeldrek vermengt een schooltongen met onherbergzame oogkassen vermengt. Een tonijnetende albatros verstikt in nylondraden tussen gulpende kieuwen vermengt. Een warmtegolf onder afvalolie, onder het fijnstof van dat vlam. De gewinde bovenafgekoeld sediment vermengd. Een koraalrif onder een richel met sponsen en anemonen als schuilplaats van trekkervissen en garnalen met lichtgevende ogen en zeekomkommers. In het zog van de vloed daagt de ochtend. Dreigende landlui bibberend in hun vel, een krijn van een vent uit de branding. Boten die opvaren en afvaren. De binnenkant van de romp van het opvarende laadruim biedt rugdekking aan een verstekeling. In de droogte van wagenonderdelen snakt hij. De zee dicteert in het afvarende laadruim het op en neer van een verstekeling. Door verleden uitgespuugd is hij slechts vlees. Welkom iedereen. Welkom op Woeker, op de avond die jullie gaat meenemen door een jungle van woorden en beeld. Welkom in deze omgeving waar jullie al goed hebben kunnen merken dat het hier vol hangt met tekeningen van Johanna Pas, tekeningen van Geert Pas, de zus van Johanna Pas, met schilderijen van Wim van Gnechten, met foto's van Beatrice Kas. Jullie hebben hiernaast al kunnen wandelen, jullie hebben daar de fotomaton zien staan waar jullie in kunnen gaan zitten en naar poëzie luisteren, terwijl jullie kijken ook naar beelden van Beatrice Kas. Er staan er ook allemaal van die bijzondere, speciale poëziekijkdozen waar dan een gedicht bij hoort en je kunt het gedicht lezen, ondertussen gaan zitten kijken naar wat iemand daar visueel in 3D van gemaakt heeft. Er zijn in de gang boeken en postkaarten te koop. En voor wie zelf geïnspireerd geraakt is er nog de Woekerwall. Jullie kunnen zelf post-itjes plaatsen bij gedichten die je liked. Je kan ze liken met post-its of je kan met picknicken, picknickpoëzie maken of iets in het jaar. Je kan woordjes maken, je kan zinnen schrijven. Je kan stiftgedichten maken, ook hier achteraan. Je kan ook achteraan naar het beeldenwerk ook van deze mensen gaan kijken. Dat kunnen jullie allemaal doen. Maar eerst gaan we hier een beetje naar poëzie luisteren. Ik ben zelf Xavier Roemens. Ik ben begonnen met een gedicht. Ik ben zelf ook dichter. Hoort erbij als je gedichten schrijft. En dus ik heb even reclame maken voor mezelf. Uit mijn laatste bundel Stormen, Olielekken en Motetten een gedicht voorgelezen. En ik ga nu zo dadelijk het podium geven aan Anneleen van Offel. Anneleen zit op dit moment in het laatste masterjaar woordkunst. En als afstudeerproject maakt ze daar een roman. Een roman die ze schrijft onder begeleiding van Jeroen Olieslager. Vandaag brengt ze een andere tekst die ze gemaakt heeft, die ze voor ons brengt, maar ook voor alle leden van de Verenigde Naties. En die tekst is getiteld Een belachelijk verlangen. Anneleen. Verkerk, Johannes. Sint-Jansplein 7, 03, 458, 13.
07. Kerk Petrus. Pieter Potstraat 8. 03 230 13 24. Voor kinderen Genevieve. Grote Steenweg 2A 03 827 65 17. Kinderen S. Tolstraat 7, 03, 213, 07. Voor kinderen J. Berchem-Hofstraat 17, 03, 238, 78, 25. Er is ook 498372. Het nummer van de stoffelijk overschotten van Roger de Bakker, die vorige week nog in het bezit van een agenda vandaag is uitgestrooid op het grauw geworden gras van de begraafplaats van Bommerschotte. Zijn laatste nummertje. Kwestie dat men zekerheid heeft dat die grijze schilfers wel degelijk afkomstig zijn van Roger de Bakker en niet van Rita de Beenhouwer, die in de verbrandingsoven rechts van Roger tot gas en as verging. Er is 78.06.12-333.12. Het nummer van het Belgisch Rijksregister dat voor Paluku Kahongera alle taal vervangt. Er is Fatou Nkele, die in de vallei waar de mens ooit op twee poten begon te lopen om verder te kunnen zien, wat het begin zou betekenen van een jarenlang proces van beschaving, 4 miljoen jaar na dat feit de oren van haar man ziet afgehakt worden voor zijn armen en tot slot, hij was waarschijnlijk al bij het bewustzijn, ook zijn geslacht, die in knak nummer 33, jaargang 44, op pagina 36, 27 regels krijgt om haar verhaal te vertellen, om te vertellen dat de wereld hen is vergeten. De wereld is ons vergeten. Er is het mankement van de mankementselijkheid van de media, die zoomt en klikt en schrijft en politici gemiddeld 30 seconden de tijd geven om de wereld uit te leggen. Kunnen ze het begin, kunnen ze het begin, kunnen ze het begin, kunnen ze het belachelijk begin, kunnen ze het begin. Kennen ze ook het einde voor het land waar ooit de toren van Babel gebouwd werd om de goden te kussen als blijk van beschaving, maar waar nu bloed bloeit door de bergen en waar nu tussen de kapotte pop en tussen de kapotte kansen en door de gewapende stilte heen twee kinderen zingen. Dat land waar vandaag nog kinderen zullen geboren worden, op een grote legertank vol met rotte stippen, zat president Bashar al-Assad heen en weer te wippen. Boom, zei de legertanken met een diepe zucht. Hoppa, heel Damascus, zomaar in de lucht. Een miljoen kinderen, een hele generatie die morgen, een miljoen kinderen, een hele generatie, morgen kinderen opnieuw en opnieuw en opnieuw en opnieuw en opnieuw en opnieuw zullen moeten proberen. Terwijl die 7.174.081.142 andere gelovigen op aarde met hun belachelijke verlangens van puur chocolade, tot een bunker ondergronds, tot een nieuw systeem, tot een raket vanuit Bommerschotte naar de zon om verder te kunnen zien. Terwijl die 7.174.081.143.42.43.44.43.44 belachelijke verlangens, altijd opnieuw, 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 opnieuw en hoger en hoger en hoger en hoger en hoger zich stuk lopen op het vlies dat de aarde beschermt onder beschermende atmosfeer, verpakt, verpakt, beschermd. Tegen die hitte van die verschroeiende vuurbom, dat belachelijke verlangen waar de aarde om draait. Er is het belachelijke verlangen zo zwaar als de aarde te willen zijn. En alle mensen in uw baarmoeder te dragen. En veiligheid in fluisteren. Alleen maar door het ruisen van uw bloed en het bonken van uw hart. Bloed bloeit alleen maar om het lichaam in leven te houden. Meer niet het lichaam in leven houden. Het lichaam in leven houden.
voor letter. Iedereen opnieuw te leren praten, woord voor woord dezelfde taal tot iedereen. En je verstaat alles. En iedereen verstaat alles. Er is een belachelijke verlangen verhalen te vertellen. Van iedereen, iedereen zijn verhaal te vertellen. 27 regels, 81 boeken, 10.000 nieuwsberichten, 100.000 documentaires en uiteindelijk luistert er niemand nog. Dit is het kloppen van het hart van de aarde. De doef, de doef, de doef, het ontploffen van bommen overal. Dit is uw hartslag, een veldslag. Dit is wat door uw aderen stroomt, een bloedbad. Dit is wat van u overblijft. Grijze schilfers, die verstuiven door het heelal. Er is een belachelijke belangen mensen met een goed gevoel naar huis te laten gaan. Het is een belachelijke verlangen misschien om op te vertellen. Kent er iemand die van die Belgen die ook een raket naar de zon ging sturen en die zegt dat tegen een journalist? En die journalist zegt, maar alleen aan de zon, dat is toch veel te warm? Ja, zeggen die Belgen, maar we gaan s'nachts. Er is een belachelijke verlangen naar de nieuwe vrede. Er is een belachelijke verlangen om in de nieuwe vrede uit een telefoonboek voor te dragen en dat dan spannend te laten klinken. Dank je wel. We zijn hier allemaal samen dankzij Woord was de Raad. En Woord was de Raad is een collectief, een politiek collectief dat wisselt van samenstellingen. Maar dat vandaag bestaat uit de kern van Johanna Pas, Runa Sernikova en Stefan Hulo. Zij gaan na de pauze, want het is een pauze mensen, zij gaan na de pauze een tekst samenbrengen, hoeker. Maar zij gaan voor de pauze elk apart wat poëzie brengen van hun eigen werk, ook in het thema van hoeker. En we beginnen met Stefan Hulo. Stefan Hulo heeft al verschillende prijzen gewonnen met zijn poëzie, gaande van in Sint-Truiden tot in Echtigen. En daartussenin nog wel wat nominaties en negenvol vermeldingen. Hij studeert op dit moment aan de Schrijversacademie, daar in het derde jaar. En hij gaat zijn licht vandaag laten schijnen op wat er allemaal kan hoekeren, onderhuids en bovenhuids, in een relatie. Stefan. Welkom in de binnenzijde van mijn hoofd, de achterkant van mijn tong, mijn achteruitkijk. Neem gerust plaats en let niet op de rommel. Indien je zich geroepen voelt, mag je zelfs wat opruimen. Zet gerust de dingen op een rij, mij ligt dat wat moeilijk. Kijk eens door mijn ogen, verhelderend, vindt u niet? Nee, langs daar zou ik niet gaan, dat is de trap al. Dat ik je bijna dagelijks verjaag, je blijft geruisloos zitten op mijn plek. Enkel dat al. Nee, het is niet gewoon zitten, het is wel mijn plek. Hoe vaak probeerde ik je te vergissen, giftige woorden te doen slikken. Je houdt niet op de waarheid te verleggen. Misschien blijf je er wel, omdat ik gezien zou worden. Met welke zin? Kijk, nee, niet naar mij, maar door het raam. En zie hoe die bomen nabootst. Leg je oor tegen mijn schors. Hoor je hoe het stolend bloed door de holle takken kruipt? De herfst slentert door mijn bladeren. Je voelt me vertragen. Zelfs de wind beweegt me nog nauwelijks. Ik blijf groeien. Laag per laag neem ik meer plaats in, tot je me niet meer kan omvamen. Kijk naar mij en zie de tijd.
Brucio, gezond. Vul graag met leegte. Bloed blijft in je vingers, terwijl je ze veegt, altijd weer. Scherpe randen schaven je heel bij. Je hoeft niet, of toch, geloof me, ik spreek op mijn eerlijkst, dat paniek niet mijn voordeel is. Voor de evenveelste keer hoor ik het je zeggen. We vegen elkaar uit elkaar. En nu gaat u allemaal jullie ogen dicht doen. Je gaat allemaal voorstellen dat je op een feestje bent, een dansvloer, en je stelt die dansvloer met iemand die je op zijn minst heel graag hebt. En je hoort net je lievelingsnummer. My Angel Gabriel. Mijn arm rond je lenden. Druk je smullen tegen me aan. Zo begint de beweging. Of jij eerst bent of ik, dat is niet belangrijk. Met kleren aan bedrijven wij toch de muziek. Maakt alles glad. Onze lichamen zijn ritme. Drummen zonder echt voor te willen kruipen. We willen contact. Enkel voelen en niet beleefd zijn. Misschien willen onze monden ook verder gaan, maar waar staan monden op een hoofd? Er wordt te veel gedacht voor lippen die enkel vocht en tegendruk willen, enkel warmte moet het geven. Het refrein, de verduidelijking, alles wordt één grote slaapkamer. Er zijn geen lakens te bespeuren, twee blote lichamen die lucht verplaatsen, heel goed zijn in wrijven. Het klikt in elkaar. Adem wordt gehaald van de bron. Emmers vol af en aan, tot alles tot de rand gevuld is, zonder overlopen. Maar het mooiste zijn je lippen, die woorden op lucht liggen. Die andere lippen lokken, in de val, tot diep in de nacht, tot dronken je ervan wordt. De mooiheid van je hoven zijn mijn handen niet onbekend, verloren er je lopen, vermoeid, nog verveeld, en dan plukken. Het schemert. Het schijnt dat het voorbij is, zonder droom. Dank je wel. Runa Svetlikova heeft mij beloofd dat ze nu maandag haar eindwerk aan Schrijversacademie zal indienen. Het is een dichtbundel die ze geschreven heeft onder begeleiding van Peter Holgoed Hansen. Ene publiceert al gedichten, in, onder andere met andere zinnen, en op de website Neander. Ze eindigde twee edities geleden in de top 20 van de Turingprijs. En dat is heel straf, want daar doen meer dan 10.000 gedichten aan mee. En ze trad al op van Antwerpen tot Groningen, op podia, in Heggen. En vanavond brengt ze voor jullie een cyclus over Medusa. Kijk haar dus niet in de ogen, maar luister gepassioneerd naar Runa Svetlikova. Misschien keek ik die dag mezelf ook aan, omdat ik niet meer wist
wat te beschermen of waarom. Maar lief, als het moet, mag je mijn hoofd afhakken. Het stoort mij ook. Liever zou ik niet meer dan buik, borsten en armen zijn. Liever ben ik niet meer dan dienstvaardigheid. Alles voor iedereen en niemand voor mezelf. Liever hoef ik niet te horen, zien of voelen, heb ik geen last van uitgelezen smaak. Nee. Dienstvaardigheid en liefde. Want meer dan liefde, lief. Je hebt gelijk. Is alleen maar lastig. Herinner jij je nog dat wij zo buigzaam waren? Dat wij ons met liefde in elkaar vouwden op een te smal matras naast een koude radiator? Herinner jij je nog hoe wij op late zomerdagen kronkelden door Brabant om de beste, de lekkerste, de hoogste voor elkaar te verzamelen? Bramen. Wij waren niet meer bang voor kou of dorens. Wij tilden elkaar naar overal. Zo draaglijk waren wij. En weet jij nog wanneer, waarom het dragen omsloeg in verdragen? Wij onverwachts, massief, en stram en zwaar. Zeg het dan. Of wij onder druk van buitenaf verharden. Of van binnenuit versteenden. En of vallen dit keer gelijk zal zijn aan breken. En wat dat dan voor ons betekent. Als het dan zo allemaal een beetje versteend is in uw relatie, dan gaat het op avontuur. Kleine tragedie. Hij en ik probeerden dichter bij elkaar te komen, maar er was alleen stof. Wollen mutsen, waterdichte jassen, te lange sjaals en handschoenen, misschien zat jij ook wel in de weg. Er bleef niets over dan staren naar onze sneeuwbottingen. En dus zei ik... Wij zijn symptomen van een ander falen. Wij zijn wildgroei. Een kankergezwel, opdringerige zwellichaampjes. Wij spreken alleen in termen van bedrog. Wij zingen Franse liedjes. Wij staan stijf van loze spanning. Wij kunnen alleen alles voor altijd vergeten en nooit meer dan denken aan ons en weten dat wij nooit meer zullen zijn dan van een ander. En hij zei, je hebt gelijk. The end. Toch zijn er nog altijd uren waarin de nacht smaller wordt en ik dichter naar hem toe glijd. Tot op een haar van elkaar, met ertussen niets dan tastbaar niet raken. Elk woord is een brug en een hek in die uren, voor hij en ik. Ons onverzadigd weer delen.
kevers op steentjes lijken. En steentjes op kevers wisselen wij liefkozingen uit, alsof het vijandelijkheden zijn, en andersom. De tijd is zelfs hier niet meer dan een langzaam schuren in steeds dezelfde wonden. Zoals het water in die velling, onder die brug. Het maakt niet uit dat wij ons verplaatsten. Wij namen het rauwe landschap met ons mee. Kijk, dit zijn wij in verval, meeuwen als haken. Misschien moeten we deze dekking verlaten. Ons blootstellen aan de wind. Ons korrel per korrel uit dit versteende vergezicht laten bijten. Het laatste gedicht. Gaan jullie het nog op? Er heeft zich iets in ons genesteld. Het heeft zich in de steen geboord. Misschien plantte de wind het in een schuur. Schuur. Het woekert. Het groeit ons aan stukken. Het groeit hier, hier in mijn onderbuik. En ik denk dat ik het ben die het voelt en jij die het moed inspreekt. Liefste, liefst zou ik dit zachtjes wel mijn lijf uitdrijven. Het splijt ons in twee. Misschien is dit barsten wat ons zal redden. Misschien is dit barsten. Misschien. Ik heb er nog niet op gewezen dat Geert pas in de hoek live action drawing doet bij de gedichten. En nu gaat haar zus Johanna pas voordragen. Johanna heeft al twee dichtbundels gepubliceerd. Alleen met jou heet de eerste en de andere heet Soms gaan bomen staande dood. Ze noemt zichzelf een kind van de jaren 70, ook in haar poëzie. Die handelt over de kracht en onmacht van de mens en zijn gevecht met, zowel als verlangen naar de natuur. Vanavond brengt ze een korte intro, een tekst getiteld Zo stil. En dat is een intro op Woeker, die dan straks na de pauze gaan te horen krijgen. Johanna, aan jou het woord. Deze was de vrouwenmicro, maar... De spiegel toonde niet hoe ik verdween. Ik zag het pas toen ik mijn handen op de tafel legde en in die handen niets dan leegte zag. De spiegel bleef mijn wangen reflecteren, maar in die wangen zat alleen het eten dat ik at, geen leven. Zag niemand dat ik naast me liep en dat mijn voeten ijverig mijn schoenen zochten, maar niet vonden? Mijn schaduw viel nog steeds op het tapijt. De spiegel liet mijn ogen zien. Mijn mond ging lichtjes open. Ik las de woorden die mijn lippen troostend vormden. Waar niemand is, kan niemand zich verbonden. Dit was een beetje een inleidend gedicht, om de stemming er alvast in te brengen. Ik ga nu
nu het gedicht zo stil brengen. En zoals Xavier zei, is dat eigenlijk een soort van inleiding op mijn personage in het driestemmige gedicht dat we na de pauze brengen. Het is een boek, is een gedicht dat we met drie hebben geschreven en we hebben daarin elk onze eigen poëtische stem gelegd, maar ook echt wel ons eigen karakter. En we zijn eigenlijk versmolten met een bepaald personage. En ik ben het bos. En waarom, dat zal blijken uit het volgende gedicht. Zo stil. Zo stil stond ik, dat mijn voeten als boomwortels werden. Dat mijn haren als lange lianen over de scheuren in mijn wangen groeiden. Ik knipte ze. Ik knipte ze en de lianen vielen aan mijn voeten als haren. Als haren. En langzaam groeide loof, waar ze me steeds hadden verstikt. En vogels nestelden zich in mijn blaren. Ze zongen liederen die ik niet hoorde. De sappen stroomden luider dan de zee, luider dan de waterval. De sappen stroomden in mijn oren. De zomer nam de jongen mee. Ik wuifde ze met weemoed na en zag ze niet als stippen aan de horizon verdwijnen. Zo dicht groeide het bladerdek rondom mijn ogen, zo dicht. Zo stil. Zo stil stond ik. Toch hoorde ik de winter niet, die langs mijn voeten in mijn aders kroop en langzaam alle sappen deed verstarren. Zo leeg was ik. De bladeren vielen verschrompeld aan mijn voeten, tussen mijn tenen kropen wormen door. Ik sliep niet, al leek dat wel zo. Zo stil stond ik. Kom niet, nee, kom niet op de koude aarde bij mijn enkels zitten om te vertellen hoe de lente is. Ik slaap niet en niemand moet mij wakker maken. Ik wil niet weten van het oorverdovende geruis dat zich als stormen vastzet in mijn oren. Zo stil stond ik. En als er echt een lente is, zal ik mij los voelen uit de verrotte blaren. Ik zal niet toestaan dat het loof weer voor mijn ogen groeit. Geen vogels zullen in mijn takken huizen. Nog zullen de lianen op mijn sappen teren. Mijn handen zullen weer tot handen worden. En koude wind zal uit de palmen komen. En mij, en dan het hele bos,